Ik ben Ed Nijssen. Ik ben getrouwd met Sandra. En we hebben 2 kinderen, Lars en Kira. En wonen op een Kerkstraat in Kapel. Ik ben directeur van administratiekantoor A3. Daar zien we met 6 man werken we daar. En dat doen we voor alle voorkomende werkzaamheden voor de MKB'ers, zeg maar, ZZP'ers. En dat met verven, zal ik maar zeggen. Ik kom eraan wie werkers willen, gooi nou alle remmen los. Ja, eraan wie werkers willen, wat vastelovend is begonnen. Ja, de vastelovend is voor mij echt een 4e seizoen, echt een jaarlijks feestje. En we hebben een vriendengroep waar we jaarlijks echt veel werk in doen. We doen met de optocht, tenminste dat proberen we elk jaar. We gaan er alle dagen naar boord en we proberen zoveel mogelijk van alle activiteiten mee te pikken. Dus het is echt een jaarlijkse happening. Kon ik ergens zitten, dan praat ik altijd heel zacht. Maar huur ik een slager, dan zing ik op volle kracht. Al kon ik niet zo druk meer op een lampen, met vastelovend wil ik alles stappen. Het is de laatste zondag van oktober, volgens mij was het de 31ste. De 31ste op de 1 november. Hebben ze mij uit bed gebeld, en ik lag al in bed, dus het was na 12. En de telefoon ging en ik ga de president van de KUUS, Pierre Verlinde, had ik in de lijn en de vroeg of hij heel even mocht komen. En toen viel me het kwartje eigenlijk wel bijna direct. En toen ik zeg van laat komen. Hè. Ik heb ja gezegd omdat het al echt wel een wens was van jaren. En dan spreek ik echt van ruim 25 jaar. Dat ik denk van als me dat ooit op het pad komt, dan greep ik mijn kans. Uiteindelijk verwachten ze het niet echt meer. En des te schoner is het als het toch gebeurt. Om het geheim te houden op zich was natuurlijk niet zo'n probleem. Het was natuurlijk wel lastig met de kinderen. De kinderen hadden ook niks gezegd. Dat vond ik ook het leukste. Ik denk als we dan met het uitkomen en die weten van niks, ja, dat lijkt me gewoon geweldig. Om het geheim te houden, ik ga je wel zoiets van, ik moet elke week wel iets even met immers kennen sparren of kennen doen of iets. Want het zit tegen in de kop en de kan ze tegen iemand zeggen als tegen die vrouw. Dus dat maakt het wel lastig. Wat ik naar uitkijk is de vastelovend aan zich. En dan de manje met de optocht hem dan van boven op de wagen zeg maar naar Kapel te kijken, lijkt me helemaal geweldig. Kapel scheming al best goed af. Samen roepen we er